voor dat sliepen gisteren Jannes, juist nou zo de bergen heen en dan juist de hele horizon in brand staan. Dat maakt het wel indruk, ja. Melle Kloosterman uit Boetenpost gaat naar Zuid-Frankrijk om te genieten van de rest. Maar komt te laan in het het van een verwoestende bosbrand bij het dorpje Talleyrand. Op een gegeven moment komt de brand over de laatste heuvel. Dat werkt het moment dat de wien wat joentierd waard en gaat de wien daar automatisch lezen. En ja, dan gaat het net zo hut meer, maar dan komt het steeds dichterbij. Net echt in het dorp, maar wel dat er een stukje wat huizen wat onder Talleyrand jaren, dat die compleet opbrand binnen. En natuurlijk de wijngaarden die er volledig omheen lezen. Dat is al even verbrand, dat is al even voort. Er is niks meer. Al meer dan 20 jaar had Melle een baan met Talleyrand. Het dorp libbet van de wienbouw, maar ze had nou een groot pad van haar wijngaarden letterlijk in reek opgaan. Voor mij valt het mij, want ja, doe gisteren op den duur hebben wij. Maar die meesten gaan daar hun hele leven, hun wijngaarden, hun huizen, alles zit daar natuurlijk. En een wijngaard is net iets wat deelplant is en daar heeft de vrucht van. Maar dat wordt het wel 4 jaar voordat het überhaupt wat mij een wienstronkje keert. Ja, en dat wist al je kwijt. En het is net alleen al die brand, het is echt dat al eigenlijk meer dan 3 jaar is het er verschrikkelijke droeg. Dus de druwe opbrengst is maar een tredde van wat ze eigenlijk hadden. Het giel heel slecht daar. Het giel heel slecht. Troch die nauwe baan met de inwoners riep de ramp hem diep aan en besloot er in actie te komen. Ik ga de mensen niet enkel uitzien voor de foto. Zij hadden er iets wat wij lekker vinden, dat is die wien die ze er hebben. Ze maken de prachtige en heerlijke wien. En ik denk, ja, als we dat nou combineren kunnen, toch die wien hierheen te halen. Vanuit een stichting en dan te zwaringen dat het hier distribueert. Dat daar helpen kist, toch eigenlijk hun net minder waardig te laten vielen door centen te gaan. Want het is natuurlijk een heel trots volk, die Fransen. Maar ze te helpen toch datgene daar te hellen waar ze het beste in binnen. En dat is wienmeidje. Niks dwan is geen optie. Voor mij net. Nee, echt net.